Ingenieur D.F. Woudegemaal, 1920. Vanuit de verte, vreemd en afgewend, rust het breed uit in het heden. Aan het wiegend zonnewater dat zich bij een zweem van wind al fronst. Maar als de najaarsregens komen, komt traag zijn sluimerend hart op gang. Baant stoom zich gehaast een uitweg. Geven geoliede zuigers hun ritme aan, of ze nooit hebben stilgestaan. Dan valt de tirannie van water weer onder het gezag van kleuren. Waakt slapend het gemaal.